Welkom! Met deze animatie wil ik je uitleggen hoe kernkwadranten werken en wat je daaraan kan hebben. En natuurlijk ga ik je een paar voorbeelden geven. Dit zijn de 4 kernkwadranten. Je kwaliteit, je valkuil, je uitdaging en je allergie. Elk van de 4 kwadranten kan je invullen met een eigenschap. Bijvoorbeeld bescheidenheid, daadkracht, creativiteit, arrogantie of flexibiliteit. Al die eigenschappen kunnen in al die hoeken terechtkomen. Ik leg zo uit hoe dat werkt, maar laten we eerst de 4 kwadranten even goed bekijken. De eerste hoek is een kwaliteit. Dat spreekt waarschijnlijk voor zich. Dit is een eigenschap die jij goed kan. Dan een valkuil. Dat is een eigenschap waarin je valt als je doorschiet in je kwaliteit. Een uitdaging is een eigenschap die het tegenovergestelde is van je valkuil. Je allergie is wat er gebeurt als je doorschiet in je uitdaging. En zo zijn we ook weer meteen terug bij je kwaliteit. Dat is namelijk vaak een eigenschap die het tegenovergestelde is van je allergie. Een voorbeeld daarvan. Stel, bescheidenheid is je kwaliteit. Als je doorschiet in bescheidenheid, loop je het risico onzeker over te komen. Het tegenovergestelde daarvan is dat je jezelf verzekerd opstelt. Dus dat is je uitdaging. Als je zou doorschieten in die zelfverzekerdheid, word je arrogant. Dat is je allergie. Vaak iets waar je je aan kan ergeren bij anderen. Een mooi overzicht, maar ik kan me voorstellen dat je je afvraagt wat je hier nou precies mee kan. Het is om te beginnen een mooie tool om je eigen kwaliteiten te vinden. Ik merk in mijn coachpraktijk vaak dat mensen hun eigen krachten niet kennen, terwijl dat nuttig is om te weten in bijvoorbeeld een sollicitatiegesprek of om zelfverzekerder te worden tijdens het daten. Je kan je kwaliteit vinden door terug te redeneren vanuit je valkuil. Weer een voorbeeld. Als je vaak feedback krijgt dat je wat drammerig overkomt, zou je daadkracht als je kwaliteit kunnen zien. Maar je kan ook je kwaliteit vinden door te bedenken voor welke eigenschap jij een allergie hebt. In dit geval zal dat waarschijnlijk passiviteit zijn. Kernkwadranten zijn dus interessant om je kwaliteiten te vinden, maar ook om je eigen leerdoelen te onderzoeken. Dat kan handig zijn voor bijvoorbeeld een functioneringsgesprek. Het ontwikkelen van de eigenschap die voor jou een uitdaging is, voorkomt bovendien dat je van je kwaliteit in je valkuil valt. Als we dit voorbeeld verder afmaken en zoeken naar de uitdaging, kan ook dat op meerdere manieren. Bijvoorbeeld door te kijken wat het tegenovergestelde is van je valkuil, of door eens na te gaan wat voor kwaliteit er zit achter de eigenschap van je partner of collega die jij als allergie ziet. Je merkt dat ik de uitdaging nu al als kwaliteit benoem. Dat komt omdat je de kwadranten on kan passen, op deze manier. In het ene kernkwadrant zie je daadkracht als kwaliteit, drammerig als valkuil, geduld als uitdaging en passiviteit als allergie. Maar voor iemand van wie het geduld al een kwaliteit is passiviteit waarschijnlijk de valkuil, daadkracht de uitdaging en drammerigheid de allergie. Hopelijk heb je iets aan deze animatie gehad. Wil je zelf op zoek naar jouw kwaliteiten of heb je hulp nodig bij het behalen van je uitdaging? Neem dan gerust eens contact met me op. En voor nu, bedankt voor het kijken.